doen dat bij zaken eigenlijk in financiën, bij investeer maar in preventie. Ja, hele goede vraag. Maar mentioneer Kaba, pero misschien niet duidelijk genoeg. Zij dat pandemische paraatheid-fonds, met doel preventie, pas op dat ding pandemie, nos asinha, ongezondheid die nos pueblo, de causa, ku eta dalbo hobby mas duro. Dus pabota paraat, bom is het vet gezond tamen. Dus preventie is ora een rol. En door ku inderdaad AZV nothing is zij ding dan wetgeving. In best die cambia wetgeving en nog meer rollen geven. Nos avisa no, is het een party die fonds, pero nogmaals, is het een ontwikkeling die wetgeving ainda. Dus nos te spera ku otro año nos te bien klaar is. Pero is het een hele goede vraag. Pa kiko pa sobre eta politie por doordring pa het draagvlak, pa het creëer draagvlak kon importante e fonds lota pa Aruba porta verduurzaam. Dus e fonds ta hobby importante pa pa nos haal toen nos doelen aan.